Wie hebt ze in één keer best gevangen? Met een inktvis gevangen. Ik ben hier op zoek geweest, had ik gehuurd bij de 5 Cup tot er een zat. Ben ik iedere dag op de Walmogel stond met mijn geert, wie ik hem eindelijk trouw als zo de bieten in de boeren in. Dus dan ben ik een paar maal later teruggegaan en tot ik gehuurd had, er zit op die kant, en dan heb ik hem eindelijk naar binnen weten te holen. Die heb ik door, maar dit is een speciale. En wie ruiker? Van spreekt best goed, alsof er zo uit het water komt. Ik weet alleen niet wat voor water, maar... Ziek hè? Ja, als je ziet, vet idee. Dat gaat best wel met de leuk.